Huts! Yo, en welkom bij het Songfestival, de online hit edition. Het muzikaalste programma ooit waarin we met 4 teams alle keer dikke hits maken gaan. Van een liedmuzikaal idee naar misschien wel miljoenen streams. Waar zal het zitten? Hier efter mij in de Melkfabriek in Burgum zal het alle keer barren. Maar voordat we beginnen, eerst nog even dit. Yo, wij willen ik muziek maken met die. Stuur daar een video op waarin wij schenken hoe Sto die favoriete lied produceert. Dat maakt met de klakson van de auto, maar een toeter met die favoriete instrument of maar die moeilijk. Maakt het niks uit. En doe maak het dan alle weekend kans op een hele vette prijs. Hier winnen ze dan. Uw tweede groep muzikanten van basisschool de Twiener uit Sint-Jacobi-parochie. Mij Sylvester, Rianne, Nina, Kira, Maïra, Fenna, Romy en Lin. Ja, en hij kan vanzelfs net ontbreken. Hier is hij weer, uw muzikale wonder uit Burgum City. Met verstaan van goede teksten en zwingende muziek. Ja, hou maar! Ja! DL zal het team muzikaal ondersteunen. Goedemorgen allemaal. Hoe gaat het? Goed. Ga je hem goed slet? Ja. Hartstikke fijn. Wij gaan Joert een verskemootje. Vanzelf, dat weet je hem, hè? Ja. Hey, en we hebben dit een verskuut. Muziek en tekst. Tekst en goede muziek. En ga je mee al een onderwerpentocht? Ja. Iedereen werkt erbij. Els en Ian, jij erbij. Dat is een prachtig onderwerp. Dat is ook heel breed, dus ik heb een hele mooie tekst toeschrijven. En wat jet er dan al bij iedereen jet erbij? Verschillende talen. Verschillende talen, dat zo kennen, ja. En wat nog meer? Kinderen uit andere landen. Kinderen uit andere landen, ja. En kinderen met een handicap. Arm en riek. Erem en Riek. Pesten, je moet niet om je uiterlijk worden gepest. Nee. Want je hoort al, gewoon, je bent allemaal gelijk. En je kan daardoor ook samenwerken. Dus bijvoorbeeld iemand uit een ander land die snapt dat niet. En dan kan je diegene helpen, want jij komt natuurlijk wel uit Nederland. Ja. Dus kun je diegene even bij de hand nemen en zeggen, nou, kom op. Ja. Hey, en waarom ga je hem kiezen voor het onderwerp iedereen jet erbij? Wij hebben 8 verschillende talen en dan... 8 verschillende talen? Ja, 8 verschillende talen. Dus je hebt een beetje een internationale klas? Ja. Oké, en hoe ga je hem dan daar als klasse mee om? Normaal. Ja, we laten gewoon mensen meespelen die ook uit het buitenland komen. Dus iedereen is bij hem gelijk? Ja. En hoe denk je dat het voor Ben die uit een oorlog komen is om bij hem in de klasse te werken? Ja, ik denk wel dat ze dan hun eigen land missen, maar dat ze het hier ook wel fijn hebben. Ja. Want Jerry en dat ik wel eens dat ze hun eigen land missen. Ja. Wat vertellen ze dan? Ja, dat ze oude vrienden missen en dat ze hun oude huis missen en zo. Dat ze het gewoon, familie missen. En hij heeft zelf wel zo'n nijtocht. Dat je hem eigen huis misschien wel terug een oorlog kapot scherten is. Ja. En dat je hem dan verhuist je naar een oorlog. Ja. Hoe zou dat voor je wezen? Stom. Niet leuk. Dus daar wil je hem Joert een nummer schrijven. Ja. Dus eigenlijk je het nummer hoe je hem eigen klasse. Ja. Oké. Ik denk dat we een heel soort witten hebben. Ik denk dat het een goede brainstorm hier. Vind je het? Ja. Dit is een goed begin. Dan denk ik dat we nu aan de gang moeten met de tekst. Els en Ian jet erbij. Wat een mooi onderwerp en belangrijk om dat eens even nu te spreken. Uw songwriters uit Sint-Japik weten er wel hier mee. En daar wil ik vanzelfs wat meer van weten. Hoe is het, Kira? Goed. Wat heeft u in de hand, Kira? Dit Paperclip. En nu had je net alleen nog een paperclip in de hand, nu had ik een moeilijk woord, hè? Nina, wat is dan mijn naam? de ukulele.
Maar fjouwer snaren. En daar kun je ook gewoon op spelen? Ja. Speel eens even iets. Prachtig. Hey, waar wennen zo, Sylvester? Sint-Jacobi-parochie. Is dat een leuk dorp om te waaien? Ja. Vertel eens even, wat is er al gedaan bij je in het dorp? Voetbalveld en speeltuin. Een kikkervijvertje. Hey Lin, wat vind je nou het allerleukste om te doen? Paardrijden, voetballen en muziek maken. En muziek maatje. Ja. Zo. En wat voor muziekstijl vind je nou het allerleukste? Een beetje hardcore met klassieke muziek. Hij zoals een weird pak hand door de kikkervijver. Nee, toen ging ik al op het ijs en toen krakte ik het doorheen. Dus het is niet te tin. Ja. Nou, de tekst is klaar. Hoe cool is dat? Ik ben er heel wies mooi. Het klinkt goed. Het riemt goed. Elke een had zijn eigen zin gekregen om straks in te zongen en in te rappen. Toch? Ja. Maar, het verrassingsinstrument, dat is zo stout even mooitje. Dat is toch heel voorzichtig? Voorzichtig. Bam! Cool. Oh, wauw. Dit is toch gaaf? Sure. Nou, Lin, had al in de hand. Dit is een automaton. Het is een instrument uit Japan, Japanse makelij. En hij klinkt, hoe klinkt hij? Heel goed. Dat is toch tof. En als er maar die vinger er zo heen is. Oh, Lin! Cool toch? Dus die kunnen we broeken in het noemen. Hallo Romy, Hoi. hoe gaat het met jij? Goed hoor, met jou? Heel goed, dankjewel. Hey, wat voor muziek vind je leuk, Romy? Ik hou het meeste hou ik van hardcore. Hardcore. Ja. Allemachtig. En hoe gaat dat dan, hardcore? Heel erg driftig. Bist je dan een hele driftige Romy of valt het mooi? Ik ben heel erg driftig, ja. Dus als ik nou even een hardcore beat maatje, kist er dan even van mijn douche? Zo? Ja. Oké. En gisteren ik wel eens naar hardcore feestjes of dat nog net? Dat mag ik nog niet, maar op mijn 18e ga ik met mijn zus en mijn moeder ga ik naar een hardcore feest. Ik maar die man. Ja. Oké, dat is wel stoer. Ja. Hij is toch een hele stoere man? Ja. En wat vind je van K3? Ja, vind ik ook wel leuk. Ja? Ja, vond ik vroeger ook heel erg leuk. Ik wilde altijd de K3 luisteren, meer niet. Hand in hand. Oog in oog. Alle kleuren van de regenboog. Ja, hè? Ja, top. Ik ben lekker in mijn eigen land. Je werd al druk repeteerd en zou je hem jaren kennen, begint het al ergens op te liedje. Elke hier is Jergeli. We komen op de doos voor het koor, want we Haha, te gek! Ik ken het wachtje op het eindresultaat. Want de wedstrijd was het winterpunt nooit verbeterd. Haha, hey Rianne, wat is de mooi dan? Automoon. Een automaton. Ja. Ja, nou, nog eens even wat. Dat mooie ding. Ja, dat is toch wel een te gek apparaat, hè? Ja. Hey Rianne, nu had ik jet, dat je een ogriezelijke hekel hebt aan computergames. Ja. Ja? Ja. Je vies niks om gamen. Nee. Wat voor games spelen ze al, je? Roblox, Ja. Mario, Nee. Fortnite. Nee. Oh ja, Minecraft? Ja. Minecraft, Ja. oké. Dan vind je Roblox leuker dan Minecraft. Ja. Oké. Gezondheid. Hey, en als er muziek luistert, waar luistert je er nou? Hut. Huts? Ja. Huts! Huts! Ja. Huts! Hoe gaat Huts? Huts en nevo, doe normaal en nevo. Knullen op mijn hoofd en ik space en nevo. Huts en nevo, doe normaal en nevo. Knullen op mijn hoofd en ik space en nevo. Dus dat best een gamer die Huts leuk vindt. Ja. Hey, en we gaan je een noemer maken. En hij strik al mij die in, hè? Ja. Ja. Maar het is geen... Hut. Nee. Als er één Huts is, dan is het Dealwol. Is dat eens proberen? Dus 1, 2, 3. Perfect. Hij en het team binnen drukdwaande bij de muziek. Want in dit versje komen wel draaien van die liedse gitaartjes hiervoor. Ja? 1, 2, 3.
heel belangrijk element in de muziek is de toonhichte van de klanken die je jest. Klanken hebben een bepaalde toonhichte, bigeliks leeg of heeg. Leeg wordt vaak vierd als een beetje negatief en heeg meer als positief. De toonhichte bepaalt dus eens de sfeer van de muziek en de sfeer roept weer een gevoel bij die op. Gevoelens die we alle keer hebben. De 4 belangrijkste gevoelens binnen: lok, lilkens, verdriet en angst. Een voorbeeld. Wat voor gevoel krijg je van deze muziek? Een beetje verdrietig was ervan. Oh nee. Ja toch? En van deze? Nou? Ha, die maakt het die blier, toch? Ja. En wat bad er als je deze muziek jest? Ja, daar was heel angstig van. Alsof het vlechter was. Oh net. Bist u trouwens wel eens in een winkel west waar hele vrolijke muziek draait wordt? Dat doen winkels om bij een goed gevoel te jagen. Want als je die goed voelt, zit je echt sneller iets keerpje. Zo doen ze dat ook in reclamefilmpjes. Zo'n reclame is er vanzelfs van maken dat je denkt: hey, dat moet ik ha. 9 van de 10 keer zult er een hele vrolijke muziek onder zitten. Dus pas goed op wat muziek maar die docht. Nou, we hebben er klaar voor. We gaan een goede tekst. Iedereen weet wat de jongen en rappen maakt. Dus we gaan nou het nummer echt injongen en inspelen. Ben je er klaar voor? Ja. Zeker weten? Ja. Oké, Sylvester, we beginnen met die. Zo, de hitmachine draait alweer op volle toeren. Hier is de twinner uit Sint-Japik, maar het geweldige Elsenien jet erbij. Ik ben lekker in mijn eigen loon. Hier is nooit wat onderhoor. Ik al busto erno friek. Elke nien is hier gelijk. We komen altijd op voor elkaar. Want we rennen al jaren terug dezelfde door. En ik al kist mij net verstaan. Om te wissen waar ze wist, we het nooit verbinden. Elsa Ian, jet erbij. Put your hands up in the air. En doch maar mij. Iedereen hoort erbij. Put your hands up in the air. Voor mij en mij. Het je nooit meer vechten. Wij binnen voor elkaar en denken om een oor. Past ik best, nooit meer pleeg je, want dat soort streken. Op bij net. Elsa Ian, jet erbij. Put your hands up in the air. En doch maar mij. Iedereen hoort erbij. Put your hands up in the air. Voor mij en mij. Elsa Ian, jet erbij. Put your hands up in the air. En doch maar mij. Iedereen hoort erbij. Put your hands up in the air. Voor mij en mij. Nou, ik ken net al zeggen, dit is echt fantastisch. Jongens en famkes, ik ga het beluisteren. Marianne hier het leven nu huts. Dit is echt de naaie hut. Jongens, applaus voor jezelf. Kom on! Elsa Ian, jet erbij. Put your hands up in the air. En doch maar mij. Iedereen hoort erbij. Put your hands up in the air. Voor mij en mij. Elsa Ian, jet erbij. Put your hands up in the air. En doch maar mij. Iedereen hoort erbij. Put your hands up in the air. Voor mij en mij. Ik had niet hulp nodig, want ik ben op zoek naar zo volle mogelijk loeren uit heel Friesland. Dus bist u paken of beppen of zit u nog op een basisschool, het maakt het net uit als je maar loert maatje kiest.
Het lood kan heel simpel wezen. Maar een trompet of maar die moele pa of even drukken op de klakknop van de auto van je HVMM. Dan kun je een lood opnemen met een video en die stuurt dan op naar dit adres. En waarwits zit u dan straks in de leader van het Songfestival van 2021. Dat zou toch geweldig wezen. Succes!